naar huis zoals altijd, na een lange, zware dag. Maar toen ik thuis kwam, was er niemand, alleen een briefje dat daar lag. Ik wou eerst nog even wachten, toen zag ik het was van jou. En je schreef, ik heb je verlaten, omdat ik niet meer van je hou. Wat moet ik onze kinderen zeggen? Zonder afscheid ging je heen. Hoe moet ik alles uit gaan leggen? Heel de wereld stort ineen. Ik stond daar, wilde het niet geloven. Jij was alles, mijn idool. Ik hoorde niet de deurbel klinken. De kinderen kwamen thuis van school. En toen zij mijn tranen zagen, keken zij me vragend aan. Zeg, wat is er met jouw papi? Wie heeft jou zo'n pijn gedaan? Wat moet ik onze kinderen zeggen? Zonder afscheid ging je heen. Hoe moet ik alles uit gaan leggen? Heel de wereld stort ineen. Was het voor jou dan zo eenvoudig dat je alles achterliet? We waren zoveel jaren samen, denk je dan niet aan ons verdriet? Jij ziet nooit die kinderogen, hoe ze vragen elke dag dat hun allerliefste